Heloïse Rozenblad. Heloïse Rozenblad, 27 augustus 1938. Eerste vrouwelijke procureur-generaal. Heloïse Nesta Rozenblad werd geboren op plantage Misgunst bij Groningen. Rond 1944 verhuisde het gezin naar Paramaribo. In 1958 behaalde ze de onderwijzersakte. Ze werkte tot 1976 bij het onderwijs van de Evangelische Broedergemeente Suriname, EBGS, en behaalde de hoofdakte en de LO-akten Frans en Spaans. Rozenblad begon in 1973 de rechtenstudie aan de Universiteit van Suriname en studeerde in 1980 af. Dat jaar werd ze als eerste vrouw benoemd tot waarnemend substituut-officier van justitie. In 1990 werd ze advocaat-generaal en daarnaast plaatsvervangend procureur-generaal. In een tijd waarin vrouwen geen leidinggevende positie hadden op het parket. Haar doorbraak baande de weg voor andere vrouwelijke officieren van justitie. In 1999 werd ze definitief beëdigd tot procureur-generaal. Een jaar later ging ze met pensioen. Ze is actief lid van de EBGS. Vanaf 1958 deed zij veel jeugdwerk van de zondagsschool en jeugddiensten. Later werd ze hulpvoorganger. Sinds 1958 is ze lid van het Surinaamse Padvinstersgilde en was 17 jaar voorzitter daarvan. Ze werd 3 maal gedecoreerd in de ereorde van de Palm tot officier, commandeur en drager van het Grootlint.